Dag Chris, jij bent duurzaamheidsexpert bij de Groof Peterkam Private Banking. Duurzaam beleggen zit duidelijk in de lift. Laat het ons vandaag eens hebben over duurzame obligaties. Niet toevallig, want de Europese Commissie die heeft onlangs een eerste groene obligatie gelanceerd. En dat is eigenlijk nog maar het begin van een heel programma, hè? Ja, dat klopt. De Europese Commissie heeft een programma gelanceerd van 250 miljard euro aan groene obligaties. En de bedoeling van dat plan is bij het economisch herstel na de pandemie vooral de klimaatambities te gaan financieren. Nu, de eerste uitgifte is recent gebeurd, dat was 12 miljard euro. En die uitgifte is voor meer dan 135 miljard euro ingeschreven. Nu, dat toont duidelijk aan dat er bij beleggers interesse is voor dit nieuw type obligaties, waarbij men ruimer kijkt dan alleen maar de financiële parameters. Als we een klassieke obligatie dan vergelijken met een obligatie die voldoet aan de ESG-criteria, wat zijn dan de verschillen? Wel, een gewone obligatie, dat is eigenlijk een verhandelbaar schuldbewijs. Een ESG-obligatie is dan zoals een gewone obligatie, maar daarbij worden bepaalde duurzame doelstellingen aangekoppeld. Nu, er zijn verschillende soorten ESG-obligaties. De meeste beleggers zijn ondertussen wel vertrouwd met groene obligaties. Dat zijn obligaties waarbij het opgehaalde geld zal dienen voor een welbepaald groen of klimaatgerelateerd project. Bij de emittenten van dit soort obligaties zien we zowel bedrijven als overheden. Daarnaast hebben we ook sociale obligaties. Dat zijn obligaties die uiteraard een sociaal project willen realiseren. Zoals bijvoorbeeld sociale huisvesting als meest evidente voorbeeld. Bij de emittenten van dit type obligaties zien we wel vooral overheden. En dat is hoofdzakelijk omdat het voor bedrijven minder evident is om specifieke, duidelijk kwantificeerbare sociale doelstellingen te gaan bepalen. Hebben bedrijven dan andere mogelijkheden om via obligaties geld op te halen bij beleggers die echt in duurzame doelen willen investeren? Ja, we zien dat bedrijven meer gebruik maken van duurzaamheidsgelinkte obligaties. Dat zijn obligaties waarbij bij de emissie bepaalde duurzame doelstellingen worden gedefinieerd. Als het bedrijf er dan niet in slaagt om die doelstelling binnen de vooropgestelde termijn te realiseren, dan zal de investeerder een hogere rentevergoeding ontvangen. Zo heeft recent een internationale kredietketen een duurzaamheidsgelinkte obligatie uitgegeven, waarbij de rentebetaling gekoppeld is aan het al dan niet realiseren van de ambitie om minstens 30% gerecycleerde materialen te gebruiken in haar bedrijfsvoering. Waarom zijn dit soort obligaties nu zo succesvol? Zijn ze goedkoper? Tot nu toe zijn ze zelfs iets duurder voor de investeerder. Men noemt dit de greenium of de groene premie. Nu, dat betekent wel dat ze voor de emittent iets goedkoper zijn. Dus zij kunnen iets makkelijker geld ophalen en hebben op die manier ook een motivatie om meer duurzame projecten op te zetten en te gaan realiseren. Zijn duurzame obligaties nu makkelijk met elkaar te vergelijken? Zijn ze allemaal even groen? Wel, sommige investeerders zeggen dat er nog iets te weinig standaardisering, iets te weinig uniformisatie is in de sector. Anderen stellen dan weer dat het soms te moeilijk is om op te volgen of de opgehaalde gelden wel voor de vooropgestelde doelstellingen worden gebruikt. Nu, vandaag zijn zowel China als Europa aan het werken aan een groene taxonomie. En een taxonomie, dat is zeg maar een encyclopedie, een opleisting van economische activiteiten die werkelijk als duurzaam worden bestempeld. In Europa is men daar nu voor die eerste groene obligatie wel heel ver in gegaan. Absoluut. Voor die eerste groene obligatie is zelfs een apart kader opgesteld om duidelijk te werken aan rapportage, evaluatie, opvolging. En dat kader voorziet zelfs in sancties voor als het programma niet wordt uitgevoerd zoals vooropgesteld. Europa hoopt zelfs eigenlijk dat dat nieuwe kader, die nieuwe normen, als inspiratie zullen dienen voor anderen en dat die zelfs wereldwijd zouden worden uitgerold. Kortom, duurzame obligaties wacht eigenlijk een mooie toekomst. Ja, absoluut. Als je weet dat de budgetten die nodig zijn voor de strijd tegen klimaatverandering te financieren enorm zijn, dan is het duidelijk dat de obligatiemarkt hierin een zeer prominente rol gaat spelen in de toekomst. Chris Orgaan, bedankt voor jouw toelichting. Altijd welkom, Björn.